wifi-wachtwoord instellen voor de opvolger. Dat wordt gelukkig geen Halbe. Yes. Hi, ik heb nog even een paar toezeggingen voor de nieuwe minister. Eerste werkbezoek is de postduivenvereniging in Oosterwolde. Die kan erin. Ja, dan Halbe naar achter de bar, hè? Oh ja, dat is... Dat was in 1992, 93, denk ik. Halbe die deed ook kantinewerkzaamheden. Hè? Halbe stond ook wel eens achter de bar. Ja. Er stond ook wat voor, maar in dit geval stond het ook wel eens achter wel. Ja. Halbe die pakte alles altijd na. Dat maakte verder niet zoveel uit. Toch deze hal Roen Halbe Zielstra. Ja, hij was een van de kinderen die hier binnenkwam. En dus liep een hele meute kinderen en Halbe was er één van. Hij kwam in de derde klas, toen nog derde klas, nu groep 5, kwam hij vanuit een andere school, vanuit een andere wijk, hier te wonen. En dus kwam hij hier toen in een klas van 34 kinderen zaten toen in de klas. Mooi, ik vond dat het een rustig, vrolijk jochie was, met altijd een glimlach op het gezicht. Een genieter, vond ik het wel, ja. Altijd een glimlach op het gezicht. Ja. En vol bescheiden. Ja, hij was heel bescheiden. Hij viel verder niet op en we hadden dus ook nooit verwacht dat hij daar is waar hij nou is. Maar goed, het is wel bijzonder. Je bent er echt al aan gewend, hè. Ik bedoel, hij is eerst eens een keer in de kamer komen en toen je er nog staatssecretaris was. Ja, het wordt al een beetje gewoond, hè. Ja. Oh, zo. Waar stiet er? Wat er staat? Oh, dan mag links, dan naast die rare jurk. Oh ja. Maar de handen gewoon. Ja. Nou, hoe stiet het erbij, vind je? Nou, een beetje lullig. Ja, hij had er wel beter bij staan, vind ik. Dan kan je de hand beter op een want ook. Ja. Hij stiet er een beetje. Ja, hij zit er een beetje. Ja. Ja, hij had wel waar op een dekst. Ja. Nou, het is wel wat. Ja. Ja, het is natuurlijk wel wat, hè, dat je daar zou steken matten. Ja. De houding doet nog wel wat, hè. Oké, zo deden we dan ook met Halbe. En dan gaan we hem duiven dadelijk en dan, wat zeg je ervan? Ja, wat zegt hij ervan? Ja. Nee. Halbe mocht beslist van zijn ouders geen duim. Nee. Zo niet. En ik denk dat zijn ouders wel behoorlijk streng waren, hoor, in dat opzicht. In opvoeding, ja. Ja, in opvoeding, zo wel. Ja. En dan zag hij dat vertier bij zijn kameraden en die hadden toevallig duiven. Ja. En ja, dan, hij was zomaar helemaal besmet, hè, met duivenvirus, kun je zeggen. Zo. Ja. En, Gek van. En als hij dan ook kwam uiteindelijk, dan was wel een keer dat hij, wat je eerste duif was, die wilde dan graag hem zien, hem vasthouden uiteindelijk, en hem voelen uiteindelijk, en zulke dingen allemaal. Dus, dat deed hij ook? Ja, dat deed hij dan ook. Ja, en in groep 5 had je ook van die spreekbeurten, die begonnen dan, hè. En Halbe was er een van, en ja, dat was altijd mooi, want het was een postduivenliefhebber. En dan kwam hij met een postduif in een kooitje en een verhaal over de postduiven en dan liet hij hem zien. En dan gingen we naar het plein, postduiven los, rond in boven het plein en dan ging hij naar zijn hok. Nou, dat was prachtig. Ja, hij hoorde spreekbeurten op posthouden. Ja. Of over voetbal, hè. Dat was ook een voetballiefhebber, ja. Maar net op politiek? Nee, zeker niet. En dat hadden we dus ook nooit verwacht. Hè. Hij moest die plek vinden. En na deze school kwam natuurlijk een stellingwerfcollege en toen de studie. Maar goed, dit hadden we niet verwacht. Halbe was echt een positieve vent. Altijd optimistisch. Overal voor één en zo. Je kon geweldig met samenwerken. Ja, en hier nu nou toch dat hij minister van Buitenlandse Zaken wilde zoeken? Nou, wel, ja. Van de ene kant wel en van de andere kant niet. Want ik kom uiteindelijk, wie wordt er nou minister? Huh? Dat is maar voor heel weinig weggeleid. Dus zodoende dan, maar wel dat die bij spreken een hele hoge functie. Ja? Maar hoe kon je dat? Nou, hij was heel goed ontwikkeld. Ik kwam en dat vernam ik gewoon aan hem. Als je niet een beetje een mannetje bent, zo allemaal, en je bent een beetje soft, ja, dan red je het gewoon niet. Hè? En dan kom je ook nooit op die positie waar Halbe nooit terecht gekomen is. Nee. Als het nodig is. Als het nodig is wel, ja. Ja, want hij liet net om in herinneren, hè? Nee. Nee, maar dat allemaal net. En dat mag ik net trouwens. Nee, zeker als je minister van Buitenlandse Zaken binnen net. Nee. En wat wij dus hartstikke mooi vinden, ik bedoel, over het algemeen is zien ja en zien nee. En ik bedoel, ja, hij heeft een hoop draaikonten, om het zo maar te zeggen. Maar nee, dat zei hij helemaal net. Nee, dat heeft hij voor zijn heid, of net? Oh, ja. hij die houdt ook net zo oud daar. Is Halbe diplomatiek?
Dat zult die leren, moeilijk te zeggen. Dat hè? is moeilijk te zeggen, ja. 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 En het is wel zo, als er een standpunt had, daar is het net zo makkelijk aan Te brengen, nee, dat is het net makkelijk aan. Maar ja, goed, dat zult die leren. Maar wat ik me herinner is gewoon dat het een heel vrolijk jochie was. Ja. Vind je hem nog vrolijk? Nee, dat vind ik niet meer. Ik zie elke keer als ik hem op televisie zie, dan zie ik een bepaalde spanning. En dan knipt hij de oogjes een beetje dicht. En dan denk ik van, Halbe, wees nog maar gewoon zoals je vroeger waren. En ik hoop dat dat nou weer terugkomt. Nou die wat meer op reis gaat. En ook met de koning op reis gaat. Hè, maar dat is ook wel bijzonder. Dus wel, maar goed, daar moeten we wel wachten of hij dat kan.